Hoi, leuk dat je weer kijkt naar Fem. Deze week een video met 7 dingen die je beter kan loslaten voordat het nieuwe jaar begint. Dus je hebt nog precies vandaag om dat te doen. De eerste tip is: laat kleine ergernissen los. Laat ze je leven en je houding niet bepalen. En dan bedoel ik dingen zoals een vlek in je t-shirt of in de rij staan of te laat komen. Ze zijn het gewoon niet waard. En stress en frustratie die komen voort door hoe jij reageert op een situatie, maar niet op hoe de situatie ook echt is. Dus als jij je houding verandert, dan zul je merken dat die frustratie ook verdwijnt. Mijn favoriete quote is: alle verzet is lijden. Dus alles waar jij je tegen verzet, daar irriteer je aan. Dus hou gewoon op met je te verzetten en neem het gewoon voor lief. 2. Laat los dat je overal ja tegen moet zeggen. Het is heel erg goed om dingen te geven en om anderen te helpen, maar laat je niet gebruiken. Dus luister heel goed naar die ander, maar zorg dat je nog beter luistert naar je innerlijke stem. En zeg ook eens een keer nee. 3. Laat het idee los dat geluk te vinden is buiten jezelf. Geluk, dat is er al. Geluk zit al in jou. En ja, ik heb niet voor niets een hele zoektocht naar geluk gedaan, dus ik weet er wel het een en ander van inmiddels. Het zit al in jou, maar je moet het wel willen zien. Dus je moet er het bewustzijn voor hebben. En dat heeft heel veel te maken met positiviteit. Daar heb ik het natuurlijk wel vaker over. Dus probeer bijvoorbeeld elke ochtend en elke avond je te richten op iets positiefs. Lees bijvoorbeeld een positieve quote of een boek met een mooie tekst. Of schrijf een kreet op wat je boven je bed hangt. Want er zijn talloze mogelijkheden en kansen voor jou, maar je moet ze wel willen zien. En als je positief in het leven staat, dan voel je je goed en dan komen er geweldige dingen naar je toe. Dat geloof ik echt. 4. Laat je zorgen los. Laat ze gewoon lekker in 2014 achter. Doei! Weg ermee. Ja, we maken natuurlijk een hele hoop mee in ons leven. Positieve dingen, negatieve dingen. En juist die negatieve dingen, die zijn heel erg goed. Want van fouten leer je nou eenmaal veel meer dan van dingen die vanzelf zijn gegaan. Alleen, we slepen met z'n allen die fouten die we hebben gemaakt in het verleden, slepen we zo lang met ons mee. En je hebt daar eigenlijk helemaal geen reet aan. Want je bent niet je verleden. Jij bent degene die je vandaag wil zijn. Dus laat het gewoon los. Haal adem en begin opnieuw. Nummer 5. Nummer 5. Laat de mensen in je leven los die al jouw aandacht en energie van jou eisen, maar het niet teruggeven. Je kan niet verwachten dat jij je goed voelt als je omringt met mensen die al je energie wegtrekken en ook nog eens een keer heel erg negatief in het leven staan. Dus zorg ervoor dat je je omringt met mensen die het beste in jou naar boven halen. Nummer 6. Hou op met te denken dat iedereen het beter heeft dan jij. Het gras is niet groener bij de buren. Het lijkt misschien zo, maar het is niet zo. Het enige wat je ermee opschiet is dat jij je slechter gaat voelen over jezelf. Nou, is dat wat je wil? Lijkt me niet, toch? Dus focus je aandacht op jezelf. En zie jezelf bijvoorbeeld als je eigen beste vriendin. En hoe zou je haar dan advies geven om haar dromen waar te maken? Help dus jezelf. En de laatste, nummer 7. Laat los dat er een perfect plan bestaat. Als je dan eenmaal weet wat je dromen zijn en waar je heen wil in je leven, woehoe, good for you. Ga dan niet zitten wachten op het perfecte moment om dat te gaan doen. Of op het perfecte plan. Want er is geen perfect plan. Veel beter kan je gewoon gaan beginnen. En gaandeweg leer je van alles. Maar dan ben je tenminste al begonnen. En dan ben je al begonnen ook met leren. En dan wordt het wel beter. Fuck it. Let's do it. Dit waren mijn 7 tips. Ik hoop echt heel erg dat jullie dit los kunnen laten en volgend jaar een heel positief jaar gaan hebben. Dit is de laatste dag van het jaar, dus aan mij de eer om jullie een heel gelukkig nieuwjaar te wensen. En ja, ik wens jullie gewoon heel veel geluk. Tot volgend jaar. I've been